De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd kwam er eens een melaatse bij Jezus die op zijn knieën viel en hem smeekte: als gij wilt, kunt gij mij reinigen. Door medelijden bewogen stak hij de hand uit, raakte hem aan en sprak tot hem: ik wil, word rein. Terstond verdween de melaatsheid en was hij gereinigd. Terwijl hij hem wegstuurde, vermaande hij hem met klem: zorg ervoor dat ge aan niemand iets zegt, maar ga u laten zien aan de priester en offer voor uw reiniging wat Mozes heeft voorgeschreven, om ze het bewijs te leveren. Eenmaal vertrokken begon de man zijn verhaal overal in het openbaar te vertellen en ruchtbaarheid aan de zaak te geven, met het gevolg dat Jezus niet meer openlijk in de stad kon komen, maar buiten op eenzame plaatsen verbleef. Toch kwamen de mensen van alle kanten naar hem toe. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Ergens liggen carnaval en kerk heel kort bij elkaar. Natuurlijk, vanouds komt carnaval uit de kerk voort. En zinvol carnavallen kun je eigenlijk niet zonder daarna ook even zinvol te vasten. Maar zowel met carnaval als met de vasten als eigenlijk het hele kerkelijke jaar door, het gaat hierom. Het gaat om geloven in het onmogelijke. Leven vanuit een droom en ondertussen het leven vieren. Het onmogelijke. Carnaval zet het leven voor 3 dagen op zijn kop. Wat normaal niet kan, kan nu. We roepen een eigen prins uit aan wie we het bestuur toevertrouwen. We verkleden ons als wat dan ook en als het goed is, verbroedert het feest. Of zoals een liedje zingt: je verkleedt je zoals je vroeger later wilde worden, maar nooit bent geweest. Het onmogelijke wordt, al is het maar voor 3 dagen, waar. En daarna, de bedoeling is dat we de droom die we met carnaval beleven proberen vol te houden en te beleven in de tijd die ons gegeven wordt. Het onmogelijke en de droom. Wat zou die melaatse in het evangelie van deze zondag zich gedroomd hebben? Melaatsheid was een vreselijke ziekte. Eigenlijk was je dan levend dood. Want de ziekte was vreselijk besmettelijk en men had toentertijd geen enkel ander remedium om zich ertegen te beschermen dan het volledig afzonderen van hen die erdoor getroffen waren. Wat moest men anders toentertijd? En even strafbaar waren zij die zich met melaatsen inlieten. Volstrekte afzondering was levensnoodzakelijk om te voorkomen dat deze pest om zich heen greep. Dus ja, wat kan die man zich nog dromen? Genezing en weer opgenomen worden in de gemeenschap? Onmogelijk. Je kon eigenlijk alleen maar hopen dat ze je verder met rust lieten, want onderhuids speelde ook nog mee dat de goede gemeente graag met het vingertje wees en al dan niet hardop zei: nou, hij zal het wel aan zichzelf te danken hebben dat hij dit heeft. Of zoals wij soms achter onze hand graag spreken over: heb je dit of dat gehoord van die en die? Ja, zo'n ziekte loop je niet voor niets op. En die drinkt en die slaat. Zelfmoord, gescheiden, ontslagen, een oplichter, een schuinsmarcheerder. Nee, onmogelijk, kansloos en uitzichtloos. Maar dan komt Jezus. En hij maakt een onderscheid, en wel tussen de ziekte en de zieke. Tussen zonde en zondaar, tussen kwade geest en bezeten mens. En hij zet niet de bezetene buiten de deur, maar de kwade geest.
Weet u het nog van vorige week? Over alle menselijk redeneren en aanvoelen en beslissen en besluiten heen kwam Jezus God bij mensen brengen en mensen bij God. In hem was God zelf mens geworden. Hij, de zuivere, de heilige, was gekomen om ons mensen opnieuw bij de hand te nemen en ons thuis te brengen. En een mens is nergens anders echt thuis dan thuis bij God. En waar God is of waar God komt, daar vluchten het kwaad en de zonde en daar leven de mensen weer in vrede. God zuivert. En hier vandaag niet alleen de melaatse, maar ook de omstanders en al diegenen die het altijd zo goed weten. Nogmaals, wat moest men anders dan de melaatse tot levende doden verklaren? Maar de manier waarop wordt hier aangepakt. Jezus, de Zoon van God, raakt de melaatse aan en laat daarmee zien dat God een lotsverbondenheid kent, juist met de mens die het zelf niet kan. En hij geneest en hij bevrijdt en hij snoert de omstanders daarmee de mond. God geeft nieuwe kansen. God begint opnieuw met ieder mens. God wil zo graag zijn droom met de mensen waarmaken. En daarom dat die man die genezen is vooralsnog heeft te zwijgen. Je zou zeggen, laat iedereen het weten. Nee, zegt Jezus. Want het gaat hem niet om de buitenkant of om de genezing van huidaandoeningen of andere behoeften of kwaaltjes, maar om het hart van de mens. De meesten die Jezus zochten naar aanleiding van zijn succes, willen eigenlijk niet meer dan wat ze zelf willen. En wat ze zelf voor mogelijk dan wel voor onmogelijk houden en wat ze zelf dromen. Ze willen geen ander leven. Ze willen dat hij hun oude leventje repareert naar hun eigen voorstellingen en hun eigen verwachtingen. Maar Jezus wil de mens zo graag meenemen in Gods droom. En daarin bestaat geen onherroepelijke ziekte, geen totale uitsluiting, geen definitief einde, geen onreinheden of onzuiverheden, geen bezoedeling, geen vastzitten aan wat dan ook, geen kwaad meer. Maar daar wordt een mens gekend, erkend en opgenomen in God zelf. Gezuiverd, gereinigd, gezegend, geheiligd. En daarom liggen carnaval en kerk zo kort bij elkaar. Het gaat om geloof in het onmogelijke. Gods aanwezigheid in ons leven, zijn nabijheid en zijn werkzaamheid in en door ons leven vanuit een droom, Gods droom. En ondertussen het leven vieren. Het leven met, in en vanuit God. Voor carnaval geldt dat 3 dagen lang, voor God een leven lang. Ja, zelfs voor eeuwig. En ja, dat leven gaat niet om ziekte en lijden en dood heen, want die horen enerzijds blijkbaar onherroepelijk bij het leven. De scheidslijn tussen ziek en gezond, gelukkig en ongelukkig, broos en geheiligd is en blijft flinterdun. Maar ze hebben door Jezus niet meer het laatste woord. Zwijg, zegt Jezus tegen de man. Zwijg voor nu en wacht eerst op wat er straks komt voor Pasen. Maar wees na mijn verrijzenis ook mijn uitverkoren werktuig, mijn getuige, de verkondiger van het nieuwe leven in mij. De genezen melaatse was Jezus getuige toen. Wij zijn dat nu.